Welcome, aarde mensen. Het is de tweede week. We gaan even kijken. The week begins from 7 tot en met 13. Nou, de meest belangrijke dingen in deze week is dat jonge mensen, there's some sort of a problemen met je auto. Dat soort of ding komt op in deze week. Mensen dat is getrouwd met een ramli of boodschap person, is hier verdriet voor deze persoon. In het weekend van weekends doordat mensen komen achter wat deze persoon heeft gedaan. Dus de twee van Bochel, ik zie verdriet, some sort of informatie komt over heel veel geld, oké. Dan we zien some sort of communicatie in het weekend, some sort of onderzoek, some sort of communicatie met jullie. Kom achter dat een ramli of a boodschap person family have created heel veel chaos. En hier zie je dat gebeurt. Center is some sort of a problem met je auto, zakenman, dat is auto dealers. Je krijgt heel veel problemen. En auto dealers, zakenman, die zijn auto dealers. Ik zie dat u en Leo komen in grote problemen. Mensen hebben nou achtergekomen wat jullie zakenman met Leo heeft gedaan. Dus maandag een eind komt. A corporation institution vertel iets. Oké, en sommige van jullie, als je vader was in de ziekenhuis, hij komt best wel uit. Of als je vader is in een verpleeghuis, dat komt, je vader wordt beter, oké? Of je moeder. Some sort of a family lead that was in a ziekenhuis of zo. Onverwacht, ze komt best wel thuis. Beoordeling, a corporation institution recognize dat Stier Maagd Steenbok man samen met de Lea heeft gecreëerd heel veel problemen. En nou beoordeling komt op omdat de geheim is nou even boven water. En ik zie dat sommige van jullie is niet meer emotional. Some sort of onverwacht positive news komt op maandag, dinsdag. Dat some sort of eind is nou tot het eind gekomen. Van wekens dat mensen is nou van op de hoogte wat is gespeeld en wat is gebeurd. Oké. So, sommige van jullie hebben some sort of geluk maandag, dinsdag. Okay, and this is zeer positive. And it is that an end to some sort of a secrecy is now out. Some sort of a situation where a family lead was sick, some sort of a geheim, some sort of a positive news come over de behandeling van deze persoon. Waar deze persoon wordt goed behandeld. Woensdag is some sort of a moeilijkheid waar informatie komt uit over wat een ramman heeft gedaan. De geheim over een ramman en zijn medewerker. Hoe ze hebben heel veel mensen opgelicht. En ze gaat even recognize dat een stierman en een leeuwman was ook samengewerkt met deze mensen om te creëren that sort of a problem. Nou zeg dat je man is een leeuw of je boss is een leeuw. Some sort of informatie komt uit over some sort of management team, boekenleiders of deze mensen hebben gecollaboreerd en deed iets dat was niet boven water, oké? Sommige van jullie komen achter dat is een medewerker dat heeft iets tegen je auto gedaan of Stier Maagd Steenbok man, dat is een autodealer dat had je auto either gestolen of ingebroken, dat soort of ding. Mensen is nou van op de hoogte de oneerlijkheid van een leeuwman en een Stier Maagd Steenbok zakenman, oké? En deze zakenman is een auto dealership, omdat het heeft iets mee te maken met auto. En ik zie dat direct op mensen komen achter, waar mensen van ogen open. Ik ken een onderzoek, ik kan de inlichtingendienst recognize de false en de fraud dat deze twee personen hebben gecreëerd. Misschien is je man of je partner of u jezelf, maar je wordt onderzoek. Ik zie dat een Stier Maagd Steenbok man, jullie some sort of informatie komt achter dat een jong Stier Maagd Steenbok persoon hebben
een bedrijf of zo, of geld onder volste benodigdheid genomen. En mensen nou is van op zoek. Dus de energie van de zegwagen is in de omgekeerd. Dus verwacht grote problemen in deze week of reisproblemen in deze week voor heel veel van jullie, oké? Dan we gaan even kijken als we gaan donderdag, vrijdag, nou, vrijdag, wat gebeurt vrijdag is dat some sort of informatie, sommige van jullie beginnen zorgen te maken over je geld. Dus zeg maar dat je doet, dat je hebt beurs of je hebt gekocht aandelen en dat soort van dingen. Je begint even zorgen te maken over je aandeel, oké? Omdat je recognized dat je verloren en je zit te verloren heel veel geld, oké? Dus het is een situatie waar je gaat even achterkomen dat als je hebt aandeel in een ander land of zo, je gaat heel veel geld verloren. Oké? En daarom adviseer ik mensen niet te doen. Hou je geld op je bankrekening. Je weet dat het is daar. Ja, je krijgt geen dolletje daarbij, maar je weet dat je hebt je hele potten geld. En ja, ik ben zo iemand, ja. Je krijgt aandelen, je gaat aandeel kopen. Weet je wat je koopt precies? Weet je, Wall Street, kijk eens even naar de beurs of Wall Street en dat soort van ding. Je weet echt niet, serieus mensen. Je moet echt weten. Dus ik zie verdriet voor heel veel van jullie, omdat heel veel van jullie gaat heel veel geld kwijtraken in aandeel in deze week, oké? En ja, ik praat nooit over aandeel, maar ja, het komt op in deze week. Nou, een onderzoek is nou geplaatst tegen een kreef en een steenbok. En mensen nou recognize, ik zie een kreef en een steenbok hoop voor some sort of oplossing naar een situatie. Maar nou, mens is nou van op de hoogte, especially vrijdag, van vrijdag tot het weekend. Ik kreeg van een steenbok kom achter dat mensen recognize de leugens wat ze hebben gecreëerd. En ik zie verdriet voor een kreef en een steenbok. Oké, of een steenbok en zijn partner of een kreef en heel veel geld. Verdriet. Nou, is de kreef je partner of zo? Omdat mensen komen achter de leugens en deceptiveness. En ik zie, doordat een ram is gepakt, of een ramlie of boodschapperson is gepakt, deze persoon zit alles nou te vertellen over de verwerking en de netwerk tussen een steenbok en een kreef. Omdat verdriet is hier, heel veel verdriet. Vanwege doordat deze drie mensen een ramlie of boodschapperson samen met een kreef en een steenbok have created some sort of horrible, undesirable, deceptive play. En nou mensen is nou van op de hoogte en mensen recognize wat is gebeurd. En nou ik zie dat deze ramlie of steenbok vrouw gaat even vertellen de waarheid over alles dat is gebeurd. Oké? In de balance, sommige van jullie vader of moeder of jezelf, dat was opgenomen in de ziekenhuis. Een good outcomes is hier, waar je wordt beter of je gaat beter voelen, omdat ze gaat even achterkomen. Wat was de kern van het probleem? Mensen, je wordt overkomen een leerman. Mensen is nou van op de hoogte over een leerman en een Stier Maagd Steenbok zakenman dat verkocht documentatie, reisdocument aan mensen. En dat het is vanuit either some sort of institute of some sort of organisatie dat krijgen mensen data en information. Dus die krijg je data
En dit is waarom ik zeg, dames en heren, weet je, het is meer voor de gemeente. Het is nog een kaart in je portemonnee, maar upload je paspoortnoot, oké? Als ze vragen voor de kopie van je paspoort op te load, nee. Als je gaat zaken doet met de Verenigde Staten, ga even een identiteitskaart even gaan aanvragen bij de gemeente, oké? Ten eerste, je steun de gemeente, oké? Dus als je koopt een nieuw identiteitskaart en dat soort van dingen, nieuw rijbewijs, nieuw paspoort is altijd dat je steunt je gemeente. Ga even, als je gaat zaken doen met de Verenigde Staten of buitenlands, whatever, buitenland dingen, ga even een identiteitskaart. Gebruik je rijbewijs niet en gebruik je paspoort niet, dames en heren. Ik zit jullie hier om te adviseren over. Ga even, het is een situatie waar je beschermt jezelf, maar je geeft steun en financiële steun aan je gemeente ook. Ga even een identiteitskaart even gaan kopen. Als je gaat zaken doen of je gaat iets met buitenlanders doen, gebruik je identiteitskaart, niet je paspoort. Je paspoort is alleen als je gaat reizen, oké, en niet je rijbewijs, oké. Gebruik een identiteitskaart. En als je dat doet, je beschermt jezelf, maar je beschermt Nederlands, dan Nederlands moet dat even gaan opzoeken. Maar je steunt de gemeentehuis bij financieel steun de gemeentehuis, oké? Dus je doet 3 dingen in 1 klap. Ga even je identiteitskaart gebruiken, rijbewijs niet en ook niet je paspoort. Whatever de situatie is dat een corporation institution, de overheid gaat even nauw achterkomen. Dat some sort of a buitenland organisatie, institution, have data en informatie van Nederlands en die falsify reisdocumenten en informatie. Omdat ik zie nou, die gaat echt een ramly of boodschappenpersoon gaan pakken. En recognize hoeveel geld deze persoon heeft gecreëerd. Omdat deze persoon kan een headhunter, we noemen iemand dat heeft een onderzoek waar die heeft een uitzendbureau en die is op zoek naar mensen. En however this is gespeeld, omdat er verschillende mogelijkheden hoe deze mensen werken, die zitten documentatie en informatie te falsifieren. En ik zie dat nu, ze hebben een ramly of boodschappenvrouw gepakt en deze vrouw had geholpen en geeft data en informatie naar een Stier Maagd Steenbok persoon en een crave person. En nu is hij verdriet voor deze mensen, omdat deze mensen hopen dat ze worden niet gepakt. Maar ze zijn al een onderzoek en ze recognize wat is gebeurd. Nou, Maagdman en Stierman, je bent in some sort of a problemen. Maagdman en Stier zakenman, oké? Je zijn in some sort of a probleem. Jonge Maagdman op de workfloor. Je hebt some sort of a problemen op de workfloor. De Stierman, some sort of a service dienst. Je hebt echt problemen hier met voor jullie Stierman. Jullie krijg goed nieuws over some sort of a problem met een Leoman. Omdat mensen is nou van op de hoogte de logens en deceptiveness van een Leoman. En hoe een Leoman heeft heel veel geld aan een Stier Maagd Steenbok, een ramly of boodschappenvrouw en haar familie. Hoe deze mensen hebben gelegen aan bedrieger en krijgen en falsify informatie, data, documentatie. En hier zie je dat omdat verdriet komt op voor deze mensen en zijn families. Dus ja, het is wat. Ik zie dat sommige van jullie oude man eind op in de ziekenhuis. En je maakt je zorgen over je geld. Maar ik zie dat heel veel van jullie gaat geld kwijtraken. Met
heel veel geld kwijt te raken en verdriet. Oké? Verdriet. En ik zie jonge vrouw. Jonge vrouw. Vrouwen jonger dan 50. Heel veel verdriet. Oké, en dat is vrijdag in het weekend heel veel verdriet voor een jonge vrouw. Omdat mensen is nou van op de hoogte, en ik praat over vrouw tussen de leeftijd van 25 tot 50. Heel veel verdriet. Oké, verdriet voor u en je familie. Sommigen van jullie, als je hebben zus, dat is een crave, some sort of a onderzoek, a crave. Misschien is je partner, misschien is je zus, misschien is een vriendin. Nou, die heeft gezien dat jullie hebben gecreëerd heel veel leugens. En verdriet. Dus wees voorzichtig. Voor de rest van jullie zijn goed, maar het gaat effecten. Steenbok, jonge mensen. Especially vrijdag en de weekend. Je hebt heel veel verdriet. En het heeft mee te maken met iets wat sommige van jullie jong Steenbok heeft gecreëerd in het verleden. Ik hou van jullie. Ik ga niet vergeten. Thumbs up. Ga even luisteren naar de maandelijke lezen. En ik ga even zeggen namaste tot de volgende keer.